Vrijdag. Is vrijdag. Maar ik ga het Jules. Ga maar allemaal zitten op de pop, handen op je knieën. En dan kan ik onze Jules zoeken die aan het fietsen is. Hè. Bij mij is het de kapstok. Hier bij mij. Waar kan dat daar? Zeg, waar moet ons kleedje lukken? De bank. Ah ja, maar we zitten in het kringetje, hè? Als kleedje lukken zit die. Ik weet dat. Jij weet dat, hè? Goed. Kom je weglopen dan? En nu moeten we nog even kijken bij Jules en Marie. Maar kijk eens, wat is dat hier bij Jules en Marie? De regen. Maar is het nu nog aan het regenen buiten? Nee, hè? Dus wat gaan we met de regen doen? Die gaan we weg. We gaan het een beetje grijs, het is een beetje grijs, donker weer. En heeft Marie haar paraplu dan nog nodig? Ja. Nee, hè? Als het niet regent, dan heeft ze paraplu niet nodig, hè? Dus we gaan de paraplu wegdoen. En Jules de kapje ook, hè? Kijk nog even. Ja. Aandoen. En ze laten. Wat aandoen. Ik ga het in de doos stoppen. Ik ga dan Jules met zijn muts halen en Marie met de muts ook. Is dat goed? Ja. Moet ook doen.